Voor thuiswaardige Fokje Torensma budget het bare winter waar dat ze wat meer tijd kwijt is om bij haar cliënten te komen. Telefonisch bezieken ze de meesten op hechten te houden, had het letter wordt. Ja, nee, we zijn onderweg. Ja, ik ben er maar 4 minuten. En de moeite mee? Nou, ik doe gewoon even rustig om. Zoals juist in het begin schrok ik elke keer dat ik wat gliede. Maar ja, nou dan raak ik straks wat een beetje onwend, hè? Nou ja, we komen dus bij verschillende klanten en alle klanten hebben natuurlijk verschillende zorg nodig. En dat zijn natuurlijk ook heel essentiële dingen, hè? Zoals het toedienen van insuline, hè? Dat maakt op gezette tijden dus. En het toedienen van bepaalde medicatie. En we gaan meestal die krijgen zondevoeding, hè? Die moet helpen voor de wondverzorging. Hè? Dus dat ben wel dingen die ik van essentieel belang ben, dat wij wel ons komen matten. Dus, Stel je voor dat ze net winnen, dan is het raar. Ja, en alleen net bij mij, maar met al dit had net werken. Ik ken me nog zo al een beetje raar in een huis en zo. Maar nee, ze had me de wasje, dat kan ik net meer doen. Ik kan net meer boven komen. Wanneer komt Hanna en ik kom Freed weer. Okay. Ja? Nou, het al de beste. Ja, ook zo. Doeg! Rustig gewoon, net Ja. een kleedje. Nee, ik zal er aan denken.